hebben ook toezicht, hè? Toezicht van Alex. Hallo. Het is ook de enige boot met een registratienummer die elektrisch Kijk, vaart. gaat best snel. Ja, ik denk toch dat hij ietsje deze kant op moet. Ja, hè? Nou, dan ga je te ver naar binnen. Dat is een camera. Dat heb je bij Ali besteld, hè? Ja. De elektrisch is hier ook aangesloten. Hier zitten de zekeringen. Hallo. Hallo. Je bent te laat, we zijn klaar. Ingestelde temperatuur. Ja, 30 minuten, maar je kan ook zeggen van joh. Goedemorgen. We zijn weer 2 weken verder. Nee, een week. Een week verder. Een week. En we gaan weer verder met het inbouwen van de kachel. En Victor die heeft alles al opengelegd. Ja. Ik heb ook de elektra aangesloten. Gaan we zo nog even filmen. En we hebben ook toezicht, hè? Toezicht van Alex. Hallo. Ja, dan kijken of het allemaal goed gaat, hè? Wat moeten we allemaal doen? Geen idee. Geen idee. Nee, ik heb geen verstand van dit. Oh, maar je vindt het wel leuk, toch? Ja, Want de boot is ook een beetje naar jou genoemd, hè? klopt. De Nienke en dan Alex. Ja. Mooi grip, hè? Mhm. Toch? Mhm. Nee, maar je praat niet zoveel, dus ik ga even met je vader verder, ja? Ja. Die praat ook niet zoveel hoor. Nee, wat gaan we doen? We gaan een gat boren. 2 zelfs. 2. Ja, eentje hierin. Nou, dat wordt heel spannend. Oh ja, dat is zo gebeurd. Die boor heb hier op de havenloods trouwens gewoon liggen. Ja. En we gaan hier door het staal heen. Oh, de stalen plaat is dat. Dat is een stalen plaat. Die boor die hebben we hier aan boord gewoon. Oké. Dat is een 75 mm gat. Ik heb een 76 boor aan boord, dus dat Ja. komt goed. En dan gaan we daar aan de andere kant door het hout heen. Die komt nergens door die houten plaat. Ja, ook. Ik heb die plaat er al uitgehaald die je had gevonden. Oh, Dan moet je even... die is er al uit. Nou, dus hier zit je gelijk bij het staal. Ja. Maar dan had je de houten plaat er ook gewoon in kunnen laten. Of niet? Ja, nou dit was zo eruit. Oké. En wat dat wordt, zeg maar, de uitblaas naar de slaapkamer. Ja, een slang die hebben we hier vorige keer nog achtergelaten. Ja, dat je de lucht een beetje gaat verdelen. Ja, en die hoeven we dan alleen daar door te halen. Ja, dan moeten we daar een theestukje tussen zetten. T-stuk, dat hebben we ook allemaal. Oké. En dan zijn we er. De licht is goed. Alleen Victor, ik heb een beetje een probleempje. Ik kan niet zoveel doen, want ik heb een pees gescheurd in mijn schouder. Ja, Dus ik Maar- kan je wel helpen met 1 hand. je kan aanwijzingen geven toch? Ja, prima. Kwam Fred ook nog? Of, Nee, Fred is thuis. Oh. Want het is slecht weer. Nou ja, valt mee hè. Het zonnetje schijnt. Maar die zijn gisteren naar huis gegaan, dus we doen het gewoon even met z'n tweeën. Maken we af vandaag. Ja. En je had ook een module gekocht hè? Ja, maar die kunnen we dan vandaag niet afmaken. Oh, Want die heb ik hier liggen. ja. Dat is die Ja, dat... Easy Start Web. ja. En dan kan je hem via je mobiele telefoon of via je Ja. horloge bedienen. Ja. Maar daar moet dan weer een splitkabel tussen komen. Omdat wij en de module op in de netten willen gebruiken. Ja. Dus waar het met het knopje kan. Ja. En deze. Ja. En met deze set is het off-off. Dus hier moet een splitter tussen. Oh, die bestaan er. Die bestaan Ja, ook. die bestaan wel gewoon, maar daar kwam ik pas vanochtend achter. Oh, nou dan doen we dat toch aansluitend op deze video erachter. Ja, Geen probleem. en dit is volgens mij 2 schroefjes Ja. en prikken. Nou, wil je eens even kijken of we de luchtverwarming Ja, dan zijn we in ieder geval in orde kunnen maken. technisch klaar. Want dit is maar stekkertjes erin en klaar. Ja. Nou, mooi. Nou, dit is de watertank. En Victor wil hem er niet helemaal tegenaan hebben, hè, want dan gaat hij de tank verwarmen. Maar als we hier nou een tie rip onderdoor doen, een stukje hout ertussen, dan komt het goed. Want die buitenkant van die buis wordt niet zo heet, hè. Dan gaan we hier een gaatje boren.
Dan ga je van deze kant af boren op de andere Ik kant. ga eerst hier een beetje het midden pakken. En dan boren we hem vanaf die kant naar buiten. Dus ik heb hier nu een normale boor. Ja? Dan pak ik hem hier een beetje het midden. Dat we een richtlijn hebben. Dan Ja. kunnen we hem vanaf die kant door. Oh, dat ken je van deze kant. Maar dat is, ja, het staat wel schuin, hè? Ja, dus daar moet je wel rekening mee Dus je moet wel hier recht boren, zeg maar. ja. Ja. Dus ik ga hem eerst een beetje kijken of ik hier naar buiten kom. Ja. Ja, want je hebt ook niet zoveel ruimte daar hè, met de boor. Nee. Maar zo zou die op zich. Boren maar dan. Nou, daar is die. Dus hem even stilhoudt. Oh. Heb je hem al? Ik zie een vinger daar. Ja. Hier zit een gat. Mooi. Dan heb je je hoedje eruit gehaald. Oh, lekker. Nou, kun je hier vandaan een keer zo die kant Ja, op. dan moet je hem inderdaad recht boren. Wil je Ja. boren of jij? Nee, ik Dat jij het liever niet boort. ik kan niet boren, want mijn rechterarm kan ik echt niet gebruiken. Nee, dat moet je niet doen. Wat is er met je armen? Ik heb een pees gescheurd. Ik heb iets vastgezet in de machinekamer. Het hoorde ik heel erg hard knak. Het deed zo zeer. Ja. Dus ik... nou, dat is niet anders. Ik heb ooit... Hoppa. Nice. Nou, daar is die. Ja, dat zou ik niet doen op je vloerbedekking. Ah, valt mee, hij is niet eens heel warm. Ja, hij is te pakken. Ja. Ah. Nou ja, mooi. Nou, valt niet tegen, Victor. Ja. Even wachten. Oh. Er zit nog van dat rubber spul tussen. Zeg. Nou ja. Ja, hij is aan de onderkant ook helemaal wakker, maar ik denk dat je hem toch moet opveilen of zo. Ja, maar dan moet hij had je groter moeten boren. Heb ik al gedaan, 1 mm. Ja. Dit is een 76 mm boor en de slang is 75. Dat is een millimeter. Dus hij is een millimeter groter. Maar je kan hem er wel een beetje doorheen wrikken, want je kan hem gewoon recht buigen. Maar ik kan ook even een half rond vel pakken. Ja, dat is natuurlijk heel veel Ja, om te veilen. ben je morgen nog bezig, denk ik. Ja, ik heb een hele krap hier staan, dus dat lukt. Oh, nou, ik drink geen bier, dus dat scheelt. Hoe kom je daar nou weer? Nou, we hebben een beetje een probleempje. Ik heb net iets te klein gezaagd. Maar we hebben een oplossing gevonden. Hij gaat deze doorzagen. En dan gaan we hier aan deze kant, want daar is de ruimte zat voor, gaan we zo 2 klemmen erop zetten. En dan gebruiken we dit stukje wat we afgezaagd hebben voor de doorsteek. Nou, Alex is even aan het spelen varen. Victor is even dat ding wel afwezen zagen. Maar je hebt hier ook een e-propulsion hoor. Ja, de kleine versie. Oké. Met een schermpje. Ja. Dan kan je zien hoeveel. Moet ik iets gas geven? Hoeveel procent die dat Ja? is. Ga maar een stukje vragen. Ik moet hem alleen nog maken. Gaat best hard denk ik. Ja, zeker. Maar het is van hetzelfde merk hè? Hoe heet dat? Dit is de e-propulsion light is dit. Maar we zaten even een beetje te filosoferen. Victor zegt ja, ik denk dat ik misschien ook maar elektrisch ga varen. Want het gaat best hard, het is best wel een grote boot. Normaal hangt hier 25 pk achter, Ja. maar voor de winter hangt deze erachter. Mooi hè? Dat is best nog hard. Maar ja, omdat wij dat elektrische motortje hebben, dan heb je toch ook wel zoiets van... Nou, we hadden Hoe heet- deze motor is eigenlijk van Nienke de bootje. Die hadden we gekocht en die viel zo goed dit seizoen. Dat ik heb gezegd, joh, we halen van onze boot halen we de 25 pk achter. En dan kunnen we in de winter alleen niet hard varen. Ja. Maar dan kunnen de kinderen wel spelen varen. Ja. Dus het is ook de enige boot met een registratienummer Ja. die elektrisch Nou, het vaart. gaat best snel. En, Maar misschien denk wat wij het voordeel vinden van het elektrisch varen, is voor het spelen varen voor de kinderen. ja.
de mensen worden niet helemaal gek van de hele dag zo'n benzinemotor door de haven en heen en weer. Die mensen irriteren zich eraan en dat snap ik. Want eigenlijk heb je best wel een beetje HDHD, hè? Ja, een klein beetje. Maar hij is wel de hele dag bezig. Hij is wel de hele dag bezig en hij vindt het fantastisch. Maar jij zei ook, misschien ga je ook wel over op elektrisch. Nou, we twijfelen er wel over, want we hebben dit jaar dan 3 keer hard gevaren. Ja. Twee keer met jullie in De Bril en de Biesbos. En we zijn een keertje samen de Maas op geweest. Ja. En ga je dan daar voor een 25 pk motor houden? Nou ja, je hebt ook benzine aan boord, noem maar op. Je hebt ook benzine aan boord, ja. Nou, blijf bezig hoor, heb echt HDHD, zie je? Hij wil voor de film netjes aanleggen. Nou ja, anders zou je een keer mijn e-propulsie moeten proberen achter jouw boot. Ja, dat kan. Dan kijken wat er gebeurt. Dan kijken wat er... Ja. Maar we twijfelen wel, de 25 pk ligt aan de loods voor de winter. En Ja. kijken wat we ermee gaan doen. Ja. Nou, dan moet je naar boot voor, hè? Ja. Dat is bij jou in de buurt trouwens. Is om de hoek, ja, Ja. klopt. Bij Hein. Nou, we gaan weer even verder met de kachel. Nou, we gaan eerst even het theestuk ertussen zetten. Die komt hier tussen je slang. Ja. Ik denk dat je hem hier moet doorhalen. Of hier. Ja. Dan is die bocht zo kort mogelijk. En wat je nog zou kunnen overwegen om nog te besparen. Ja. Ik weet niet of dat kan. Ja, want het slangetje is echt een beetje kort, zeg maar. We moeten alle ruimtes gebruiken. Doorsnijden? Ja. En doe je gewoon met een mesje. Ja. Ik heb ook heel handig alleen even een mesje bij de hand. Ja. Nou, Dat is minder handig. Ja. Voor alles is een oplossing. ja. Kinderen die net het kanaal. Ja, even vastdraaien. Nou, vast is vast. Ja, dat heeft niet zoveel te houden, er staat geen druk op. Nee. Dan zou ik eerst hier je kachel erop zetten. Die is altijd het makkelijkste. Deze eerst. Ja. Ja, maar die moet je straks ook weer in de kachel bouwen. En dan kan je deze zo erop zetten. Ja. En hier moet je hem vanaf daar vanaf onderzoeken. Nou, ligt hoe je hem erop zet. Ik denk dat dit wel makkelijker is. Ja, Victor is altijd een klein beetje eigenwijs. Ja, heerlijk hè? Ja. Ja, hè? Dat zeggen ze altijd. Je hebt het niet van een vreemde vriend. Ja, hij zit erop. Moet je hem even vastzetten en dan moet ik de kachel weer openmaken. Nou, dan gaan we dat afzet stukje zo hierop zetten. Maar dat was wel leuk om te zien. We hadden geen klemmen meer, maar je kan ook 2 klemmen aan elkaar zetten. Hè? 2 slangenklemmen. Komt uit de binnenvaart. Ja, wist je dat of niet? Ik heb het nog nooit gedaan. Oh, nou hier, als je 2 dezelfde slangenklemmen hebt, kan je ze aan elkaar zetten. Dat is weer een leermomentje. Ja, dat leer ik vandaag ook weer. Ik leer niet vaak wat, want ik weet natuurlijk alles hoor. Ja. Nou, we zitten erheen. Aan de andere kant even een pijpje zetten. Deze zit erop. Zo'n klemmetje. En dan gaan we hier een gaatje in maken voor de plank. Ja. En dan kan die... Plakt er weer in. Ja. Nou, dat zit goed vast hoor. Die komt niet meer los. Even kijken waar het gaatje dan eruit gaat komen. Ja, aan deze kant. Ja, aan de andere kant hè. Oh ja, maar ik denk dat ze hem anders in. Je kan eigenlijk 2 kanten op. Ja. Ja. Ja, zoiets. Oké. Wat denk jij? Nou, ik moet even een rolmaatje hebben. Wil je ook weer een rolmaat van hebben? Ja. Kijk, een beetje op de bollen val je aftekenen heeft natuurlijk geen zin. Moet even meten. Nou, ik heb hem even gemeten. Heel simpel. Dit is de bovenkant, schuine kantje hè? Ja. Moet je even een plakbandje plakken hier op 2,5. Onderdoor. Dat is wel heel klein. Is dat een duurspul of niet? Ja. Ik ben zuinig. Nou ja, als je het zo lang doet. Zo. En dan
doe je hem even eronder door. En om 2,5 laai hem, doe je hem vast. 2,5. Zit je hier toch? Ja. Oh, je bedoelt het die kant. Ja, ook goed. Ja. Ja. En dan hier over 7. Ja. Als de buitenkant van de... Ja, zeg maar, als je deze, ik weet niet welke maat je neemt, maar als je deze doet, Ja. dan moet die zo komen. Oké. Nou, dan gaan we even zagen. Ja, makkelijk als je een pen hebt, doe het gewoon met plakband. Ja. Dus dat er ongeveer hier moest. Hè? Ja, ongeveer. Denk zo. Ja, denk het. Hij is altijd zo voorzichtig, hè? Hij legt altijd een verantwoording bij een ander. Nou, ik denk dat het wel zo goed is. Hoppa. Zit erin. Ja, ik denk toch dat hij ietsje deze kant op moet. Ja, hè? Zetten we een plankje heel klein beetje die kant op. Nee, dat is goed zo. Nou, die zit erin. Die zit erin. Oh, maar als we hier nou ook een klem op zetten, dan gaat hij er ook nooit uit. Als we hier een slangenklem op zetten. Ja, maar hoeft niet, want je kan hem hier gewoon zoeken. Oh, dat ken ik, ja. Oh, wacht even. Oh, dat heb ik niet gezegd. Dat heb ik met die ook gedaan, hè? Nou, dan moeten we dat even schroeven. En je kan hem eerst terugzetten. En daarna erin doen. Oh ja. En dat is voordat die flens erop zit, dan kan Ja. de slangenklem er nog omheen. Maar die hoeft er niet eens omheen bij deze. Nee. Die klemt al zelf. Ja. Dus in principe zou je hem nu Ja. deze vast terug kunnen plaatsen. Zo. Dan schroeven we hem zo nog even vast als we klaar zijn. Ja. En dan afsnijden. Ja. En dan die erop douwen. Ja. Nou, deze gaat niet. Ja, deze keer nog wel wat naar binnen drukken. Ja. Oké. Dus als je hem gewoon ja, eigenlijk nog iets naar binnen toe afsnijdt. Ja. Nou, als je hem hier afsnijdt is goed, hè? Ja, kijk, er zit hier nog een deel bij, hè? Ja, maar die druk je zo naar binnen. Ja, oké. Want als ik hem nou een klein beetje uitrek Ja. en jij snij hem af. Nou, dan ga je te ver naar binnen. Van binnen kan ik hem niet meer pakken, hè? Nee, maar hij gaat nooit verder naar binnen toe. Nee. Even kijken waar ik het snijden was. Hè. Maakt er niet uit. En daar zit schroefdraad op, of niet? Ja, dus hier hoef je geen klem op te zetten. Maar dit is schroefdraad. Het is geen schroefdraad, maar hij klimt wel. Oh. Ja, hij zit erin. Dus nou moet je hem alleen vastschroeven. Ja. Ja, want die druk je zo naar binnen. Ja. Even schroefjes erin. Nou, die zit erin. Rustigje. Roostertje erop. Zo. Ja, die kan je nooit nog draaien. Voor de, Ja, die kan je draaien eventueel als je de hem, warme lucht moet naar beneden, hè? Ja. Dus die, dan staat het logo ook nog boven. Ja, mooi. Netjes. Beetje stofzuigen straks. Ja, en dan gaan we straks nog even nieuwe spijkertjes inzetten. Ja, Maar dat dat vast is nog... wel. Ja, perfect. Je hebt toch ook in de motorkamer heb je een soort... Perfect. We gaan eerst even koffie. Ja. Koffie. Nou, koffie. Maar Victor die had ook een leuk dingetje. Dat is een camera. Dat heb je bij Ali besteld, hè? Ja. En dan kan je dus een lampje aan. En die kan je, als je in het plafond doet of zo. We hebben alle bekabeling vervangen in de spand en de plafonds. En dan kan je ook, je kan er ook een haakje aan monteren.
En dan kan je hem door het hele plafond doorhalen en dan kan je kabels doorheen trekken. Ja, want kijk, hier zie ik het beeld. Nou, jij maar naar de tandarts, Alex. Kijken? Ja, ik zag een gaatje. En we hebben hier Ja. denk ik een half jaar alle bekabeling door de plafonds heen vervangen en deze heel veel gebruikt. En we hebben ook een keer een lekkage opgespoord aan de Broekshoftunnel. Oh, wat ik, ja. En toen hadden we een heel klein gaatje. Hoe lang is het? Het is best lang die kabel. Ja, best lang. Meter of 5. Ja, zoiets. Moet er motors Huh? van? Mooi. Ja. Als je nou op mij richt, dan zie je mij. Nou ja, leuk. Ja. Maar ook, is hij ook waterdicht? Ja. Dus als je een verstopping hebt? Ja, dan kan je ook mee in de... Oké. Ja, hebben we ook gedaan. Dan doe ik hem weer in mijn mond. Maar wat kost zo'n ding? Ik geloof dat deze 2 tientjes was. Ja. Nou ja, misschien Is niet veel. heb iemand interesse of zo. Ja, je weet het nooit. Hier heb je het merk. Wat is het? Een endoscoop. Ja. Ja. Je kan ze ook voor op je telefoon, dat je op het telefoonscherm hebt. Die hadden we Ja. ook eerst, maar dit is makkelijker. Ja, dus zeker makkelijk. Nou, we gaan verder met de koffie. Alex. Ja. En dan, Zeg gewoon. Tot zo. ja, later. Nou, we gaan hem opstarten. Ja, Laat ik aan? hij kan aan, de stroom staat erop. Nou, ik zie het, ja. Moet ik, ja, hij knipt het al gelijk. Even opstarten. En dan kijken of de lucht alle kanten eruit komt. Zo netjes zo, toch? Ja toch? Ja, die moet ik er even opbinden een keertje. Ja, maar waarom? Ja, Want hij hangt nu vrij van die watertank. ja dat is waar. Er kan niks gebeuren, hij kan geen kant op. Dan hangt het wel netjes zo. Ja, Ja. een beetje slordig, maar aan de andere kant, het is wel netjes. Ja. Hier ook. Deze stukje ook netjes. Nou, we rammelen met die bak. Zo. Nou, we gaan het opstarten. Je hoort hem ook, hè? Nou, alles is dicht. Nou, maar goed. Nou is die lekker warm. Nou, dan kunnen de kleppen erop. Is die eronder ook warm? Met blazen. Nou, deze doet het ook. Blaas lekker. En dan hebben we elektriciteit ook aangesloten. Hier zitten de zekeringen. Hier zitten de servicestekken. Mooi. Nou, prima. Trouwens, mooie kast zo, hè? Ja, dat is wel een verschil met wat het was. Ik Ja, zal, netjes ik gedaan. post even de foto erbij hoe die was. Ja, hoe die was, ja. Want, we hebben afgelopen winter, was dit het winterproject. Ja. En het is die helemaal leeg geweest. Er is er allemaal nieuwe betimmeringen ingekomen. Helemaal opnieuw ingericht. Hebben we nog meer plannen van de winter? Het interieur schuren en Lakken. lakken, want Oh. het is hard nodig. Leuk. Nee, en ik zeg al 3 jaar dat het winterproject wil. Maar, Maar als jij ik ga een ander winterproject Maar het zoeken. voordeel is, als jij, dat zie ik hè, als jij gewoon een beetje verf op je hoofd smeert, je loopt een Ja, beetje zo, heen en weer dan. Ja, Nou, Fred, kom even helpen. Ga ik nat, hè? Hallo, Hallo. je bent te laat, we zijn klaar. Oké, dat is mooi. Hè? Even kijken hoe het allemaal werkt. Oh, ja, dat is wel lekker makkelijk. Ja, Rot die gaat net weg bij mij. Oh, Ik was weer op vanochtend nog eventjes. was je aan het klussen? Ja, die had weer natuurlijk lekkages allemaal. We hebben alles weggesloopt. Het was, Jongen. kwam wel wat ellende tegen in die volpunt bij hem. Nou, kom binnen. Lekker bezig hier. Ja hoor, Fred. Je spullen staan in de regen, hè, Victor? Oh, Fred, hij doet het. Lekker warm? Ze maken hier tropische temperatuur in die boot. ja zeker. Maar hij is lekker warm Ja, en hij doet het goed. hij doet het goed. Staat langzaam op. Ja, gaat ook trapsgewijs omhoog. En deze heeft ook temperatuurinstellingen en die andere had allemaal knopjes, hè? Ja, Dus, je had 5 standen en dat was het. En deze zet je gewoon vast op bepaalde temperatuur, net als thuis. Oké. En er zit ook een weekthermostaat in. Dus Dus is hij een beetje week. is die ook week, ja. En we gaan hem nou eerst nog volgende week even de De module erop. module erop zetten voor de webstart. Nou, dan later, tot volgende week. Hè? Wat zeggen we dan, Fred? Ja. Even een duimpje? Even een duimpje hè, en eventjes abonneren en eventjes voor de knutselvideootjes. Hè. Dat is het leukste. Nou vroeg Fred zich nog wel wat af. Ja, Want Fred is nou ook vaste kijker van de show. ja. Dus die wil ook een soort van royalties wil die
Wat wilt u? Ik zie Erik gelijk gaan knippen nu. Hè? Royalties. Royalties wil hij. Want hij is vriend van de show, dus hij heeft ook aandelen. Victor, je bent daar ook lekker aan het ontluchten, zie ik boven jou. Ja, Ja, het dak is open. nee, dat is vanwege de besparing is dit. Wat we nu aan diesel besparen, stoken we aan warmte er weer uit. Je moet om 34 graden verwarmen en als je gaat slapen, Kim, dan moet even alles open, want het moet een koude slaapkamer worden. Dan. Ja. Later. Mazzel. Goedemorgen. Morgen. Hey Victor, je hebt een mooi plekje gekregen, hè? Nou, je hebt heel mooi uitzicht. Ja, Met, de Lords of Dort. ja, zeker. Hè? Mooie sloep ook, hè? Ja. Ja. Leuke sloep. Ja, daar hebben we met z'n allen hopelijk hiervan. Ja, jij leent hem nog wel eens, hè? Ja, af en Een toe. beetje varen en je kijkt hem ook na en je brandstofpompje repareren. Ja, dat is wel wat leuk. Hey, je had een dingetje binnen. Ja, ik heb de kabel binnen. Ja, het is nu een weekje geleden. En we gaan hem even afmaken. Je hebt, We hebben hier een heel mooi splitterkabeltje. mag ik even dat doosje zien? Ja. Wat zit in dat doosje? Ja, dat is. Easy Start. Ja, En de laatste keer had je hem, hè? Maar had Ja. je geen kabeltje. Zo hadden we het kabeltje niet. Dat kabeltje moest je weer speciaal bestellen, zeker? Ja, kost dan weer €46 extra. Nee, echt waar? Uiteraard. Voor dit? Voor dit, ja. Nee, oplichters. Ja. En daar kwam ik, toen ik het besteld had, kwam ik erachter dat het ook eventueel zonder kan. Maar dan moet je hem erbij gaan frutten. Ja, En daar hou ik niet van. Dus nee, je moet wel origineel zijn. dat, We gaan hem er even tussen zetten. Ja. Dat zal plug and play zijn dan. ja, dat is plug and play. Dat is makkelijk. Oké. We hebben hier... Maar past dat op elke Eberspacher? ja, mits je een recente hebt. Oh, Vanaf 2008 en de software moet up-to-date zijn. van 2008. Dat is, ik denk Ja. dat heel veel mensen... Nee, maar de vorige die erin zat was van 1993. Dus Ja, dan dat gaat was het net niet. iets te oud. Ah, oké. Rammelen met dat ding. Hoe werkt dat? Nou, dit Je is hebt een kabelboom, maar de stekkers de zitten kabelboom. er al aan. Dit is... dit komt vanaf de kachel. Ja, Dus die gaan we even losmaken. Dit draadje naar het display ja aan naar de deze display, kant. ja. Deze gaat hier tussen. Deze gaat dan naar je webstart. En op die manier heb je eigenlijk twee displays. Ja, En deze sluit je dan aan op de kachel. En dat is eigenlijk alles. dit zit. Ja. En waar is dit voor dan? Dit is nog voor eventueel een extra temperatuursensor. Dus Oké. opties die er nog bij komen, die gebruiken wij niet. Hetzelfde voor deze. Ja. Ik heb geen idee waarvoor die zijn. Oh, maar als dit niet een voor extra ons. temperatuursensor is, zou je ook naar je slaapkamer daar nog een temperatuur kunnen maken? Ja, maar dan het is of deze temperatuursensor op de display, Ja. of de externe. Die zit er ook bij. Of. Want je kan ook zeggen, ik laat het display helemaal vervallen. Ja? Oh, dan doe je hem helemaal op je En telefoon. dan kan je hem helemaal op je telefoon. Ja. Dan lig je op het IJsselmeer. En dan heb je geen Nee. gsm-bereik. En dan kan je kachel niet aanzetten. Nou, dat is echt heel handig. Oh, dat werkt, maar niet de Bluetooth, dat werkt alleen Nee, het op... werkt via gsm-module. Ah, Dus je oké. moet wel altijd gsm-netwerk hebben. Ja. En als je net ergens ligt of in de biesbos, dat je net even geen bereik hebt, nou, dan kan je kachel s'avonds niet Nee, aanzetten. dat schiet Nou, niet op. is, Nee, dat... dat vind ik niks. Oké, en nu? Nou, deze laten we even gewoon los. Ja, die doe je los dadelijk liggen. Die gaan we wegwerken. straks even ophangen. En dan hebben we hier de display. Even kijken. En die zegt nu in één keer van, hé, ik heb een mismatch. Oh, we hebben een mismatch. Oké, om te groeperen. Dan gaat hij connecten. Dan gaat hij even connecten, dat duurt heel even. Ja. En als het goed is hij nou ook ingesteld. Dan is hij geconnect. Ja, dus nou kunnen we als het goed is op Op je telefoon? de telefoon. Begin maar, bij Je moet op het kastje een QR-code scannen. begin maar bij je bankrekening. Kan je bij mij starten gewoon. Hè? Oh, dat is goed. Nou, dit is hem. Ik heb hem al wel toegevoegd. Want we daar natuurlijk voor het Ja. even kijken of het werkt. Ingestelde temperatuur. Ja, 30 minuten. Maar je kan ook zeggen van joh, hij moet onbeperkt lopen. Dan ga je op de puntjes staan. En dan druk je op start. En dan is hij succesvol verzonden. En nu kan je zeg maar hierop drukken of zo? Nee, hij is al gestart. Ja, nee, maar kan je de temperatuur ook wijzigen? Ja, die kan je ook wijzigen. Hij is wel nu aan het opstarten eerst. Ik denk dat hij dat eerst even gaat doen. Oh, En als hij dan zo loopt, kan je hem wijzigen. Je kan hier ook een weekprogramma instellen. oké. Dus als je thuis ook doet op je
op je cv-installatie. Ja, en hier zitten nog wat instellingen. Je kan een onderhoudscode genereren en dan kan Ebus Passion hem op afstand ook servicen. Oh, oké. Mooi. Ja, dus we gaan eens even kijken of die zo opstart. Ja, nou dat zal ik best wel doen. Jawel. Nou, helemaal leuk. Dan hopen wij dat jullie ook de kachel zelf in kunnen bouwen. Ja, zeker. En als je vragen hebt, komt Erik altijd bij je langs. Ja, dat is wel een beetje zo, hè? Want Ja, ik sta hier. Ik ga gewoon zo staan. Zo lijkt het hier heel ruim. Nou, we hopen dat je deze klutsvideo leuk vond. Bedankt voor het kijken en abonneren. Duimpjes omhoog. En doei. Doei doei.